Zondagochtend, en dat is een leuke afspraak elke week weer. Komt de afvaller van X-Factor bij ons in de studio. Weet je, het leuke is dat de mensen die hier staan, ook al zijn ze afvaller, altijd positief staan. Ja, absoluut. Dat vind ik eigenlijk opvallend. En vandaag zeker. Dag Eline, goedemorgen. Hallo, goedemorgen. Gisteren viel dat ook al op. Jij doet het allemaal met de smile. Zelfs afvallen doe jij positief. Ja, dat moet hè. Dat kan niet anders dan positief zijn om dat te kunnen meedoen en te mogen meedoen. Dus. Ja, was je gestrest gisteren? Nee, eigenlijk niet. Nee, dat is altijd in vergelijking met de eerste keer elke dag, elke week zwaar verminderd. Je bent echt professional. Ja, maar je bent wel begonnen als geweldig stresskonijn. Ja, inderdaad. Het valt mij toch ook altijd op bij die wedstrijden dat vrouwen, meisjes, vlugger afvallen dan jongens. Hè. Volgens mij is X-Factor nu een volledige mannenclub. Een beetje sms-gedrag, ja, denk ik. Klopt, ja, klopt. Ja, ik denk het ook. Ik is denk dat niet zwaar jonge frustrerend? Meisjes, dat die toch wel kieken op de vrouwen dan op de mannen. Ja. Ach, maar 2 uur geslapen, slaan mensen al wat dingen door elkaar. Frustrerend? Nee. Dat neem erbij en dat weet al van in het begin. Hè. Ja, ja, en als je dan in die sing-off staat, dan staan dan kerels tegenover je. En je weet dat ook straks de beslissing in de handen zal liggen van Maurice. Ik hoorde de vraag al aankomen. Ja, maar ja, dan weet je het alleen naar wat hij de voorbije weken heeft verteld. Ja, inderdaad. Het was vrij voorspelbaar. Dus dat maakt het ook dat je daarop kunt voorbereiden en dat je je ding extra goed kunt doen. Ja. Zeg, en heb je een favoriet? Wie mag de wedstrijd voor jou winnen? Ja, van mij mag wel mijn maatje Dirk winnen. Ja. Je hebt hem niet gezien gisteren, want ze heeft zelfs een oproep gedaan op televisie. Ja, inderdaad. Bij deze nogmaals stemmen op Dirk. En dat is echt omdat je vindt dat hij de meeste X-factor heeft, omdat hij de grootste toekomst in de showbiz heeft. Hij brengt gewoon de muziek die ik zelf ook graag hoor. Dus ik gun het hem bij deze enorm van harte. Heb je coach aan de lijn, Chris? Goedemorgen, Chris. Ja, goedemorgen, vrienden. Ja. Het viel een beetje te voorspellen gisteren. Alhoewel, ze heeft goed gezongen, hè, man. Ja, ik vond Eline al een paar weken gewoon heel goed. Dank u. Ja, alsjeblieft, Eline. Nee, dat maakt het voor mij enigszins makkelijker om dit afscheid te verwerken, zeg maar. Als je beeld je in dat je een slecht nummer kiest en dat je slecht zingt en je moet dan gaan, ja, dan moet je jezelf heel de tijd maar verwijten. En nu is toch, nu kan ze echt met opgeheven hoofd uit de wedstrijd stappen. Hè? Ja, welke toekomst zie jij voor haar, Chris? Zingen, hè. Ik vind dat echt een uitstekende toekomst. Ja, dat is echt, ik heb geen glazen bol natuurlijk, maar ik denk wel dat Eline iemand is die mensen kan aanspreken. En daar begint het toch bij. Mm-hmm. Nee, dat is absoluut het geval. Dus schoonheid van de coach. Zeg, zij gaat nu voor Dirk. Ik weet niet of jij je daar 100% kan bij aansluiten. Zij gaat voor Dirk. Dat weet ik niet of ik me daarbij kan aansluiten, maar... Muzikaal, maar ik ben het helemaal met haar eens dat Dirk de wedstrijd mag winnen. Ah, voilà. Ik ben mijn enige kandidaat die nog over. Nee, ik denk wel dat inderdaad Dirk zeker iemand is met X-factor. Ik weet dat Maurice altijd over jong talent bezig zit. Maar deze wedstrijd heet X-factor en staat ook open voor mensen van bijvoorbeeld jullie leeftijd. En, onze leeftijd. Die gaan ze verdrietig worden. Mijn leeftijd bijvoorbeeld, om maar iets te noemen. Gert, het is voor jou, het was een opmerking voor jou, ik weet niet of je het gevoel hebt. Ik neem het ook helemaal persoonlijk. De grijze kop van het gezelschap. Hey Chris, veel succes met Dirk, want ik vind inderdaad ook dat die man geweldig veel talent heeft en goed zingt. Ik vind het echt mooi. Ja. Maar goed, even terug naar Eline, want het gaat over Eline natuurlijk. Jij gaat bij ons ook nog eens live zingen. Ja, dat klopt. Zeg eens het nummer voor de mensen die het niet gehoord hebben, van wie is dat nummer oorspronkelijk? Waiting in Vain, oorspronkelijk van Bob Marley. Ja, en gecoverd door Annie Lennox. Jawel, en jij gaat het hier nog eens opnieuw coveren. Inderdaad. De cover van de cover. Maar als het even goed is als gisteren, dan wordt het weer boem patat erop. Ik zal mijn best doen. Waiting in Vain bij ons live in de studio. Eline.
Mooi, het is echt geweldig. Prachtig, prachtig. Dankjewel en succes in je verdere carrière. Ja, bedankt.